Het is een oeresfjouwer als Jenny Huizinga hem als eerste Nederlandse deelnemer kleermaakt. Maar de achtervolgingsploeg maakt ze bij de eerste fjouwer eindigen om kans te maken op een medaille. Nederland zet een tierdel die ze wel verwacht hielden. Net heel bijzonder, maar wel een aardige tiert. Een tredde op dat moment. Het wachtje is dan begonnen, maar de grote kanonnen die komen nog. En ze kroepen alweer onder de Nederlandse tiert. Nieuw-Zeeland, Groot-Brittannië en Australië. Nederland eindigt als zesde. En dat is zoals verwachten. WK in eigen land hoop je natuurlijk altijd iets meer. Aan de andere kant zitten we maar met 6 seconden van de snelste tijd. Nou, dat God is in het verleden wel volle grutter west. Dus we kunnen zelf eigenlijk weinig verwieten. We moeten lang wachten voordat er een Fries om boord komt. Om 9 uur. Wim Stoediga maakt hem klaar voor het onderdeel scratch. Eerst in het zwitwerkje, goede kleren ontwan, de spullen kleermaatje en daarna 15 kilometer lang vol onder bak. En waar er als eerste over de streek komt, wint het onderdeel scratch. Stoediga jet bij de grote favorieten. Woen al 2 keer jeder zilver op dit onderdeel op het WK. Maar hij liet hier wel een god vallen. Een god van 4 meter, van 10 meter. En het god wordt heel tijd grutter. Te grut. Stoediga had het joert net. En jouwt mij nog een peerrond te gaan op. En dat wiels deze wedstrijd zo belangrijk voor hem hier. Hij wil nog een nieuw contract hebben bij een nieuwe ploeg. Maar Stoediga is kapot. Hij zit er naar Arjen heel terug in. Minutenlang met zijn handdoek op de holle. Hij is er heel kapot van. Ja, vooral in de kop, maar voor de rest ging het wel. Maar ja, vooral in de kop, daar breekt er niets. Je benen voel je niet meer als je eenmaal zit. Nee. Is er echt stikken van? Ja, ik had er nog wel wat van verwacht. Ook al was het kort dag om hierop voor te bereiden. Maar ja, dat het dan zo slecht zou gaan, dat verwacht je ook niet.